Iedere 3 seconden sterft een kind een zinloze dood als gevolg van extreme armoede. Iemands dochter, iemands zoon. En het ergste is, al die doden kunnen vermeden worden. Een hele goede middag allemaal en welkom bij Studio TVL en vooral welkom in het Millennium Moment, want elke maandag staan we het eerste half uurtje van Studio TVL stil bij de Millennium Doelstellingen. Dat zijn 8 doelstellingen die in 2000 door bijna alle landen in de wereld vooropgesteld werden om tegen 2015 de wereld een klein beetje beter te maken. Dit zijn de Millennium Doelstellingen. In 2015 moeten honger en armoede in de wereld gehalveerd zijn. In 2015 gaan alle kinderen naar school. In 2015 hebben alle mannen en vrouwen dezelfde rechten. In 2015 is de kindersterfte fors gedaald. In 2015 is de gezondheid van moeders flink verbeterd. In 2015 is de verspreiding van HIV, AIDS, malaria en andere ziektes gestopt. In 2015 leven meer mensen in een duurzaam milieu. In 2015 werken rijke landen en ontwikkelingslanden meer samen. Ja, dit zijn ze dus, de 8 millenniumdoelstellingen. En trouwe kijkers van het Millennium Moment of van Studio TVL, die zullen ze ondertussen wel kennen. Maar toch zijn we nog altijd nieuwsgierig om te weten hoe het gesteld is met Jan met de pet. Hoe ziet de man in de straat die millenniumdoelstellingen? Wij trokken de straat op en vroegen het op de man af. De millenniumdoelstellingen. Waarschijnlijk heeft dat iets met milieu te maken. Of ben ik mis? Van de millenniumdoelstellingen. Ik heb er wel al van gehoord, maar ik kan niet precies formuleren wat het is. Ja, ik heb al gehoord dat dat is om voor een betere wereld te creëren. Om armoede de wereld uit te helpen, denk ik. Wel van gehoord, maar ik weet er eigenlijk niet veel over. Jawel. Wij willen dan voor ons milieu werken, Kyoto-normen behalen eigenlijk. Ja, Kyoto-normen. Mee te maken. Het is gewoon met de derde landen. Armoedebestrijding eigenlijk, vermindering van schulden, kwijtschulden, zoveel. 1000-jarige doelstellingen. Nee, ik weet dat. Ja, daarom zeg ik 1000. Armoede uit de wereld, onderwijs voor iedereen. Dat dus doelstellingen zijn die we tegen normaal 2015 zouden willen halen. Een 10-tal, waaronder bijvoorbeeld armoede halveren, dacht ik. Dat ik er nog een paar van herinner, maar niet meer allemaal. In elk geval duurzame ontwikkeling gebaseerd. Ik herinner me nog van vrouwensterfte of sterfte bij de geboorte en hongersnood. En daar moet ik aan nadenken. De millenniumdoelstelling, die moesten al lang gehaald zijn. Hè? De politiekers steken liever het geld in hun eigen zakken, in plaats van aan de derde wereld te geven. Maar we blijven ervoor gaan. Ciao! Ja, hier en daar doet het wel een belletje rinkelen, maar toch is het toch nog niet duidelijk wat die millenniumdoelstellingen juist inhouden. Daarom werken wij daaraan samen met natuurlijk heel wat VZW, NGO's en vrijwilligers die zich wereldwijd overal inzetten om die millenniumdoelstellingen te halen. En vandaag richten we onze ogen op Rwanda. Mwiriwe, nidushime hano ndi umunyarwanda navukiye i Kigali. Nagira ngo babwire iby'iwacu, muribuka yuko niyo ugiye gusuhuza imfura ntabwo umuha intoki zawe gutya, ugomba gufata ukundi kuboko kwawe gutya ukamusuhuza gutya. Murabyibuka ibyo ngibyo? Murabizi yuko no mu Rwanda iwacu ntabwo amasashi yemewe. Muri Afrika dutangiye kubona aho tugejeje isi muri development turi gukora. Icyanyuma nagira ngo mbabwire muri za infection za sida mu Rwanda ziri kumanuka mu bagore n'abana bavuka. Ibyo mwari mubizi? Ariko ibibi biba iwacu nuko haracyari abana benshi batari kugira uburere bwiza kubera ubukene, kandi haracyari abana benshi bakibuka ibyatubayeho muri 1994.
Ja, Jean-Yves die heet ons welkom natuurlijk in zijn eigen taal, zoals we dat elke week doen bij het Millennium Moment. We gaan vandaag richting Rwanda en gelukkig zijn er dus heel wat verenigingen en NGO's die zich inzetten om daar de millenniumdoelstellingen ook te halen tegen 2015. Net als Artsen zonder Grenzen en mijn eerste gast, die trok eind vorig jaar met zijn gezin richting Rwanda om het werk van die helden, zoals hij ze noemt, een beetje van dichterbij te bekijken. Ik weet dat Artsen zonder Vakantie heel goed werk levert in Afrika. Dat ze daar op jaarbasis 600 artsen naartoe sturen. Dus ik mag nu eens met de echte helden van Artsen zonder Vakantie meereizen en onder aandacht brengen het prachtige werk dat die mensen leveren. Veel mensen en vooral kinderen die verbrand zijn. Er is dus nu al een paar jaar een team van gespecialiseerde chirurgen van België die hier regelmatig komen en die hier de dokters trainen om dat te kunnen behandelen. Want dat is de filosofie van Artsen zonder Vakantie, dat de plaatselijke dokters worden getraind. La mission des médecins sans vacances, ça nous aide, puisque quand ils viennent ici, quelquefois, ils appliquent des techniques nouvelles pour nous, que je dirais. Okay. À part de ça, pendant les consultations, quand ils sont ici, en tant que prestataires de soins, on essaie de discuter beaucoup, d'échanger beaucoup. Ouais. Ça enrichit notre connaissance, ça enrichit notre expérience. De voldoening van dat werk is zo groot. De voldoening, het plezier van een kind te zien glimlachen en of de familie, de ouders, die je bedanken. Wij zijn dat niet meer gewoon. Want voor hun zo'n misvorming, vergeet niet dat die worden uitgelachen. Hè. Als je op de grond kruipt, is dat een dier in die maatschappij. Die klompvoet ook. Voor mij is dat hartverwarmend van die kinderen te kunnen helpen of trachten toch te helpen. Daar doet het voor. Hè. Ja, een verslagje van vorig jaar, het bezoek aan Rwanda en dat in het teken van Artsen zonder Grenzen. Welkom Bart Peters. Dag Cynthia. Fijn dat je er bent. Wat doet dat met je als je die beelden nu terugziet? Want je bent natuurlijk al een tijdje terug. Ik herinner me dat erg goed. Ik was sowieso al een bewonderaar en een fan van het werk van Artsen zonder Vakantie. Maar dan vroegen ze, wil je het eens van dichtbij zien? Dan dacht ik, dat zal een zware confrontatie zijn. En ik moest ook aan mijn gezin denken. Ja. Ik mag namelijk niet te veel van thuis weg zijn. Dus ik stelde dan voor van, zal ik mijn gezin meenemen? We zullen zelf de reiskosten wel betalen, want dat is niet zo duur. En dan hebben we het geweldige werk gezien van die mensen. Dat zijn Vlaamse topdocs, hè? Dat zijn die medische dokters, maar ook verpleegsters enzovoort. Ja, en die doen fantastische dingen. Samen met die mensen daar. Dus als er iemand een dokter is gaan helpen, dan is er ook een dokter in Rwanda die eigenlijk de skills, de grote trucs van het vak van die Vlaamse dokter leert. Dat geldt ook bij verplegers, bij kinesisten enzovoort. Dus het is niet gewoon maar eventjes gaan helpen, het is ook een soort sneeuwbaleffect. Ja. Dat iets in gang verder steken. Ja. Je noemt ze ook helden. Zijn het echte helden in jouw ogen? Dat zijn helden. Waarom? Want omdat ze gewoon mens voor mens in een land geluk of hoop brengen. Een kind dat in zo'n land niet kan lopen, wordt behandeld als een dier. Dat is heel heavy. En zij kunnen dat oplossen. Ja. Wat is jouw indruk van Rwanda? Was je daar voordien al eens geweest? Nee, ik was er nog nooit geweest. En het is Afrika. En je kent het Afrika-cynisme. Je hebt wel eens mensen die zeggen, het is daar niet op te lossen. Dat gevoel ben ik in Rwanda volledig kwijtgespeeld. Het was heel duidelijk van, er is wel in samenwerking. Want die mensen zelf, die hebben overlevingsdrang. Ja. En er is hoop. Mensen zijn goedgezind. Ja. En er kan daar heel veel. En ze zijn ook slim. En ze staan ervoor open ook. Ze staan ervoor open en ze nemen wat er vanuit dit land wordt aangegeven ook heel goed over. Ja. Dus het is echt, het is niet zo ontwikkeling, want het is ontwikkeling en samenwerking. Echt die samenwerking. Ja, en dat lukt daar in Rwanda
geweldig. Ja, dat is mooi om te zien. Wat was de reactie van jouw kinderen? Want ik denk dat dat ook wel confronterend is voor zo jonge mensen om dan even uit deze wereld weggerukt te worden en dan mee naar daar genomen te worden. Hè? Dat was heel confronterend, maar ik denk, je mag niet blind zijn voor de realiteit. Nee. En er waren bepaalde dingen, zoals in de bevallingsafdelingen, de moederhuizen daar, waar ik vanwege man zijnde eigenlijk niet binnen mocht. En mijn dochters en mijn vrouw dan wel. Ja. En over de taal heen, want niet iedereen spreekt er Frans, maakten ze contact met die jonge moeders. Waar trouwens ook de echte mama altijd bij zat. Of een tante of zo, er was altijd een soort... Het is vreemd hoor, want we hebben veel minder middelen. Maar met die veel minder middelen doen ze het heel goed. Ja. En jouw zoontje Pablo, die heeft daar ook zelfs, terwijl hij de taal niet spreekt, vriendschappen gesmeden. Dat is echt schoon om te zien dan toch? Dat was met een heel simpel systeem. Ze hadden ons eigenlijk gezegd, weet je, communicatie gaat soms gewoon met ballons. Dus dat is heel onnozel. Wij hadden ballons bij. Ja. En die kinderen spreken een andere taal natuurlijk. En helemaal geen Frans en Pablo ook niet. Dus hij blaast gewoon die ballon op. En dan kon hij met die kinderen beginnen spelen. En na een paar dagen zag je niet meer of een kindje zwaar gehandicapt was. Of wat. Het waren gewoon mijn nieuwe vrienden. Ja. Pablo, die toen nog een jaar jonger was, die zei ook van... Deze dat is nu wel echt mijn vriend, mag ik die mee naar huis nemen? Ja. En hij wou ze ook op Facebook opzoeken. Ja, die hebben daar geen Facebook. Nee. Ze deden ook met mijn dochters e-mailadressen uitwisselen en gsm-nummers. Ja. Maar ze hebben geen e-mail. Ze hebben ook geen gsm. Dat ging met plastieke gsm's. Allee. Okay. Kunnen we het nummer wisselen? Ja. Spelletjes. Ja. En muziek, dat is natuurlijk ook altijd een universele taal. Laten we even kijken naar een fragmentje om dat duidelijk te maken. Aan het einde van iedere bespreking, van iedere patiënt, vroeg ik... En gaat het goed komen? En gaat hem terug kunnen wandelen? Ja, zei de dokter. En de dokter vond dat zelf een mirakel. Dat is goed. Dat is goed. Rwanda! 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 Ja, daarvoor alleen al zou je daar dagen, hè? Al die lachende gezichtjes. Ja, het was eigenlijk echt wel ambiance. Het was daar gewoon leuk. En hoe lang ben je dan daar geweest? Een week. Een week. Een week. Ja. En dan... Want we zijn ook op heel veel verschillende plekken in dat land geweest. Het systeem is ook, als je wil weten hoe het echt gaat in een land, dan moet je van de weg afwijken. Dat hebben we op een bepaald moment gedaan. En dan kom je in een dorp waar wij duidelijk nog een soort marsmannetjes leken. En dan kon je zien hoe het recht aan toe gaat. En vooral dat er hoop is in zo'n land. Ja. Als wij, onze know-how, wij hebben hier misschien genoeg kennis of voldoende kennis, die daar ook nog ter beschikking stellen. En vooral het sneeuwbaleffect. Ja. Dat er wordt samengewerkt met die mensen en dat die kennis daar achterblijft en een eigen leven gaat leiden. Een goed leven gaat leiden. Dat ze er iets mee doen dan ook effectief. Ja. Jullie hadden ook studenten mee die de Clip Cup hadden gewonnen van Artsen zonder Vakantie. Wat houdt dat in? Want die loopt ondertussen alweer voor volgend jaar iemand mee te kunnen nemen. Ja, dat vind ik een heel leuk project van Artsen zonder Vakantie. Namelijk, ze vragen aan mensen in scholen, maak een clip die eventueel... Je kan het op twee manieren doen. Je kan samenwerken met bekende performers, met Lucas van den Einde of weet ik veel. En je kan het ook helemaal op jezelf maken. Je hebt de Original League en verschillende soorten. Maar het komt er ten allen tijde op aan om een clip te maken die Artsen zonder Vakantie op een leuke manier of op een informatieve manier in beeld brengt. En die resultaten zijn fantastisch. Soms ook echt heel grappig. Hè? Heel grappig. Met Lucas van den Einde bijvoorbeeld. Dat is een verzonnen van... Je hebt artsen zonder diploma. Dat is zo'n arts die echt de benen afzaagde van mensen enzovoort. Je hebt artsen zonder dokterstas. Die Lucas van den Einde liep daar rond. Je hebt artsen zonder ambulance. Dat is dan met een kruiwagen, de ambulance. Maar je hebt ook artsen zonder vakantie. En dus via die grap kom je dan bij de informatie, bij de essentie. Ja. Heel leuk. Ja. We hadden hier vorige week ook Goedele Lieke. Zij is Goodwill-ambassadrice voor de VN. Jij bent het gezicht van Artsen zonder Vakantie. Waarom verleen je je gezicht daaraan? Want jullie zullen waarschijnlijk elke dag wel een aanvraag krijgen om iets voor het goede doel te doen.
Ik vind, als je iets doet voor een goed doel, dan moet je het verschil maken. Dan moet je iets wezenlijk kunnen doen. En dat is wat wij altijd proberen. Dan liever maar een paar dingen, maar echt zorgen dat je een wezenlijk verschil kan maken. Bijvoorbeeld, het heeft geleid tot een documentaire, in dit geval, die informatief is, die mensen hier heel duidelijk vertelt hoe knap het werk van Artsen zonder Vakantie is. azv.be. Zo echt heel to the point. Ja. Van, als je daarmee meewerkt, dan is dat het resultaat. En wij hebben die documentaire kunnen maken. Als gezin zelfs. We zijn er zelfs als gezin sterker uitgekomen. Ja? Heeft Maar het jullie deugd gedaan? Want ja, je was gestopt uit de media, hold of zoiets even van de muziek. Je ging even niet meer optreden. Ja. Ja, ik heb daar eigenlijk wel muziek gemaakt, dat is wel waar. Maar ik weet zelf niet welk liedje ik daar gespeeld heb, of welke liedjes. En ook niet in welke taal. Nee. Dus het was heel erg spontaan. onvoorbereid. Ja, het Ja. was zoiets van, laat ons eens kijken wat er dan gebeurt. Ja, en hoe is het dan om dat met het gezin mee te maken? Op welke manier heeft het jullie sterker gemaakt? Ik denk, onze oudste dochter die zit nu in het tweede jaar universiteit. Onze tweede zit in het laatste jaar humaniora. En we hebben een zoontje, die is nu 10, die was toen 9. En ik denk dat het geen zin heeft om je kinderen blind te maken voor de realiteit. Soms moet je al eens gewoon echt zien wat er in de wereld gebeurt. Hoe je het eventueel kan verhelpen. En hoe mooi dat kan zijn. Mensen die samen, zonder cynisme of zonder wat dan ook, iets doen dat leidt tot een betere wereld. Ja, Ja. Het klinkt zwaar, en dat bedoel ik helemaal niet. Nee. Maar we hebben dat zo aan de lijve ondervonden, zo realistisch, zo duidelijk. En waar sliepen jullie dan en zo? Was dat ook allemaal geregeld? Of? In verblijfhuizen. Dus die Artsen zonder Vakantie hebben een soort... Dat stelt er allemaal heel weinig voor. Ik kan niet zeggen dat er altijd echt licht was of stromend water. Ik moest ook een videodagboek sowieso, maar ook een gewoon geschreven dagboek doen. Voor de krant? Ja, voor Humo. En dat schrijven was eigenlijk geen probleem, dat doe je met een laptop. Maar dat kunnen doorsturen, dat was een geweldig probleem. Ja, want dan moest je al echt in Kigali zijn of in een grotere stad. Want internet is er natuurlijk helemaal niet vanzelfsprekend. Nee. Op welke manier kunnen wij Artsen zonder Vakantie helpen? Van hieruit? Want we kunnen natuurlijk niet tot daar gaan. Of ja, de mensen hebben niet altijd de middelen om die verplaatsingen te maken. Natuurlijk niet. Ik denk, je kan ze gewoon steunen. Zo simpel is dat. En ik hoop dat jullie de gegevens van Artsen zonder Vakantie op jullie site zetten van TV Limburg. En anders is het gewoon azv.be. Mensen kunnen zich daar informeren over dat werk van landgenoten, hè, daar. Ja. En dat het heel zinvol is om daar gewoon aan mee te werken. Ja. Om dat te steunen. Om dat gewoon heel simpel te steunen. Ga jij nog teruggaan? Ik denk dat nu het verhaal dat daar voor ons te vertellen was, verteld is. Ik heb nog wel onlangs een sensibiliseringscampagne gedaan in de scholen. Maar ik blijf een entertainer. Dus ik heb dat samen gedaan met Philippe Geubels. En ik moet je niet vertellen dat dat niet het ernstigste optreden ter wereld was. Helemaal niet. Maar als de boodschap overgebracht wordt, kan dat misschien wel met humor, hè? Ik denk dat dat mijn manier is. Ik ben geen arts. Ik ben ook geen politicus of zo. Ik ben gewoon een entertainer, dus ik moet mijn manier gebruiken. Ja. En met Philippe Geubels, dat was wel heel leuk. Ik denk dat ik in de toekomst dat soort dingen nog wel zal doen. Maar dat is dan gewoon eigenlijk mijn eigen roeping volgen. Ja. Entertainer zijn. Ja, en op die manier ook je steentje bijdragen om de wereld een klein beetje beter te maken. Miljoenen kinderen sterven voor hun 5e verjaardag. In een wereld die alsmaar kleiner wordt, is dit een schande. Tegen 2015 dringen we de kindersterfte terug. Dat zegt het 4e millenniumdoel. Geef kinderen het recht op een lang en gelukkig leven. Ja, de kindersterfte moet natuurlijk ook afgenomen worden. Bart, ben je daar ergens in een weeshuis mogen gaan kijken? In klinieken, in gehandicapte instellingen, in moederhuizen, maar ook in weeshuizen. Ja. Je zal in zo'n land maar alleen zijn als kind.
Ja, gelukkig zijn er mensen die dan weeskinderen adopteren, zoals mijn volgende gast. Die adopteerde zijn dochtertje Imana toen ze 3 maanden oud was. En de baby was een baby van een Tutsi-moeder en een Hutu-vader en is volgens papa Roel een echt wonderkind. Welkom Roel en Imana. Ja, Roel, je hebt heel wat adoptiekinderen, hè? Heel wat. Ik heb er 2. De oudste is Imana, zit er naast mij. Ja. Trekt de kar van 5 kinderen. Ja. En de jongste is ook een adoptiekind van Addis Abeba van Ethiopië. Ja, En daartussen zitten ons 3 eigen kinderen. Eigen kinderen, ja. En hoe is Imana bij jullie terechtgekomen? Eerder heel toevallig. Wij waren kandidaat adoptieouders als heel pasgetrouwd koppel van 23 jaar. En op een zeker moment hebben wij een berichtje gekregen in de genocide van Rwanda dat er een klein kindje gevonden was in het vluchtelingenkamp. En via contacten die we al hadden, is dat bij ons terechtgekomen. Ja, en je noemt het een wonderkind. Waarom? Voor mij wel, omdat het biologische mama is eigenlijk in de oorlog gevlucht vanuit het hoge noorden van Oeganda naar Kigali. Hoogzwanger, heeft al een tocht overleefd van toch wel een 100-tal kilometer. Als ik dat met de jeep doe, dan doe ik daar 3 uur over. Ja. En heeft dan in een vluchtelingenkamp eigenlijk Imana de vrucht eigenlijk uit het lijf gegooid, zal ik maar zeggen. Ja. En moedertje is ook gestorven op dat moment bij de bevalling. Ja. En dan moet je je voorstellen dat daar een kindje ligt, te vroeg geboren, op 8 maanden oud, in een vluchtelingenkamp, in een kaal vluchtelingenkamp. Ja. Voor mij is dat al 2 keer overleven, de tocht zelf en dan de geboorte. Ja. En dan eigenlijk het vinden door een Belgische zuster. Malaria nog gekregen de eerste 3 maanden, wat ook al vrij dodelijk is, denk ik. En jullie hebben ook net van de dood doen ontsnappen, hè? Zij is eigenlijk met het laatste vliegtuig, het allerlaatste vliegtuig vanuit België, is zij via Italië naar bij ons gekomen. En bij thuiskomst, 14 dagen toen zij thuis was, was er nog een heel dramatisch verhaal. Is het weeshuis, waar zij de laatste maand verbleven is. 60 kindjes zijn er onthoofd geworden, omdat het een Belgisch weeshuis was. Ja. Het was een afrekening van Rwanda. Ongelooflijk, toen tegen België. Ja. Imana, wat denk je dan als je die verhalen allemaal hoort? Ja, dat is zelf schrikken eigenlijk. Ja. Het moest zo zijn dat je hier terecht kwam. Ja, en ik ben er ook wel blij om. Ja? Maar ik ben ook wel blij dat daar mijn roots ook liggen. Ja. Dus ik wil wel eens teruggaan. Ja, je bent nog niet in Rwanda geweest. Nee. Heb je daar nog familie of weet je iemand die daar nog woont? Papa die heeft daar veel gezocht achter mijn familie. Ja. En ik heb nog een broer en een zus. Ja. En mijn papa leeft ook nog. En weten verder zij... nog een tante en een onkel. Ja. En weten zij dat jij hier woont? Ja. Dus ooit zal misschien die reunie er wel in zitten. Ik hoop nu wel snel. Ja. Omdat ik nu ook al meer interesse heb om eens te gaan. Heb je het moeilijk gehad tijdens je jeugd daarmee? Dat je van Rwanda was en je hier bent opgegroeid? Of heb je daar niet zoveel last van gehad? Eigenlijk niet. Ik voelde me eigenlijk al direct zo een Belgische dan. Ja, maar je was ook nog heel jong eigenlijk als je hier kwam. Ik weet eigenlijk daar niks meer van. Dus. Nee. En je bent ondertussen uitgegroeid tot een echt topsportster. Ja. Een hardloopster. Ja. En ook daar ben je weer een vechtersbaas, hè? Zit dat in je? Ik denk het wel. Want ik heb dan 2 jaar geleden op het Europees kampioenschap mijn kruisbanden gescheurd. Ja. En dan nog verder gelopen, want ik wou aankomen. Omdat dat mijn eerste kampioenschap was. En misschien dat wel mijn vechtersbaasje naar boven dus is met gekomen. gescheurde kruisbanden ben je de finish overgelopen? En ik ben dan afgescheurd. Ja. Ik ben dan gevallen de laatste 300 meter. En door mijn knie gezakt eigenlijk. Ja. En ik wou gewoon aankomen, omdat dat mijn eerste kampioenschap was. En dan, achteraf deed het heel veel pijn dat natuurlijk. zal wel. En hoe is het nu ondertussen? Nu is het heel goed. De trainingen gaan goed, de wedstrijden ook. Ja. En in december is het weer een kampioenschap. Dus. Je bent volop aan het trainen daarvoor. Bart, heb jij het nooit overwogen om een kind te adopteren? Ja, eigenlijk. Ja. Bij ons derde kind hebben we dat heel serieus overwogen. Omdat, om een of andere we konden ook geen kind meer krijgen. En dan, dat leek me iets heel verstandigs. Maar dan, uiteindelijk is het toch gelukt. Dus uiteindelijk is Pablo er gekomen. Maar dat had zeker ook een optie geweest. En als ik nu jou zie, dan denk ik, wauw! En als Pablo dan zegt, mag ik die niet meenemen, bloedt je hart dan niet dat je ze daar moet achterlaten? Op dat moment denk je dat ook wel. Ja. Op dat moment denk je dat.
nogmaals, als ik jou zie, dan denk ik... En ik vind het ook geweldig, je hebt dan dat lichte Limburgs accent. Dat valt mij natuurlijk op, want ik kom zelf niet uit Limburg. Ik vind dat heel, heel mooi. Ik vind dat heel mooi. Ja. Jullie zijn allebei ook ambassadeurs voor de Marathon of Peace in Rwanda. Wat houdt dat juist in, Roel? Dat is heel toevallig gegroeid. 7 jaar geleden heeft de organisatie, het zijn Soroptimisten, een vrouwenserviceclub van België en Nederland. Via googlen, denk ik, zijn ze bij ons terechtgekomen. En is men te weten gekomen dat die Mane eigenlijk een dochter was van Tutsi, mama, en een Hutu vader. Eigenlijk de stammen die tegen elkaar gevochten hebben. En zij waren dan gekozen als symbool van de Vredesmarathon, die de vrede wil bevorderen en Rwanda ook in een positief daglicht wil stellen. De 2 eerste jaren heb ik voor hen gelopen als marathonloper, maar nu zet ik mijn eigen project op touw, omdat ik elk jaar naar Ginds ga. Ja, want je laat je sponsoren dan en met dat geld zet je daar projecten? Ik spreken in scholen, in verenigingen, mag fiscale tests uitschrijven, dus stortingen van familie en die dingen meer. Ja. En ik probeer die projecten zelf op te volgen. Ja. En welke projecten zijn dat dan? De 2 grootste, we hebben een waterput gebouwd voor een weeshuis van... in Shuti-Zabakeni, een 30-tal verstoten en gehandicapte kinderen. Nog een heel groot project is dat wij, Bart heeft juist verteld van het ziekenhuis, als die kindjes daar liggen, die mama's die liggen er eigenlijk altijd bij op dat bed. Ja. Maar dat wil zeggen, als die families uit de heuvels komen, dan blijft die familie eigenlijk op straat leven. Doen ze soms domme dingen. En dan worden die families opgevangen in huisjes. En die huisjes hebben wij dan helpen bouwen. En ze krijgen ook 1 warme maaltijd per dag. En jij gaat wel regelmatig eens terug? Ik ga elk jaar naar Ginds, ook maar een 7 of een 8-tal dagen. Maar als je dat 7 jaar na elkaar doet, dan ben je toch al heel lang daar geweest. En waarom heb je Imana dan nog nooit meegenomen? Imana wil eigenlijk zelf, vanaf 16 jaar is dat begonnen denk ik, dat ze zelf naar Ginds wil gaan. Ja. Nu heeft ze een beetje de pech dat zij studies combineert met topsport. Ja. En eigenlijk is het een geschikt moment vinden. Ja, de tijd. Want het zal echt niet lang meer duren, denk ik. Ja. We hebben ze nooit gedwongen, dus zij moet er zelf klaar voor zijn. Ik zei zelf altijd dat ik, als ik 18 ben, sowieso wel eens wil gaan kijken. En ja, nu ben ik 18. Dus, dus nu wil je gaan kijken. En wat verwacht je ervan? Ik denk dat dat wel een grote shock is. Het gaat raar zijn, ook vreemd. En ja, ik wil gewoon zien van waar ik vandaan kom en hoe dat die mensen daar zijn. En misschien ook op een of andere manier een beetje helpen daar om de wereld beter te maken. Ja, want ik studeer dan nu verpleegkunde, dus dan wil ik misschien ook wel eens in mijn 3e jaar of stage daar gaan of zo. Ja. Misschien dan op laatst ook met artsen zonder vakantie mee. En dan is de cirkel rond. Ja. Goed, blijf gerust nog even zitten. Zometeen wil ik nog jullie laatste wens horen voor Rwanda. Maar eerst luisteren we even naar de rap van de Grote Meren. Dit is de rap van de Grote Meren. Het gaat over armoede en andere misère. Dat is niet zo tof, dat geef ik toe. Maar er is hoop, nou luistert goed. Afrika heeft een probleem. Millennium doelstelling nummer 1. Nog 5 jaar tijd om de honger te halveren. Dat moet jij maar eens proberen. Niemand alleen die kan dat. Ook niet in Congo, Burundi of Rwanda. Maar iedereen is wel akkoord. Landbouw is het sleutelwoord. Kan er niet wat rapper? Laat het eens vooruit gaan. En laat de Afrikaanse boer niet meer in de kou staan. Kan er niet wat rapper? Laat het eens vooruit gaan. Want de landbouw moet bovenaan de lijst staan. De overheid van elk land moet de landbouw steunen, want sterke boeren en boerinnen kunnen de honger overwinnen. Daarom zullen we actie voeren met de partners en de boeren. Wij in België en zij ginder, nooit waren wij eensgezinden. 15% ontwikkelingsgeld moet voor de landbouw worden neergeteld. België heeft dit al beloofd en nu de daad nog voegen bij het woord. Kan maar niet wat rapper, want het is vooruit gaan. En laat een Afrikaanse boer niet meer in de kou staan. Kan maar niet wat rapper, laat het eens vooruit gaan. Want de landbouw moet bovenaan de lijst staan. Wat moet er dan juist gebeuren om de landbouw op te fleuren? Opleiden en informeren om meer oogst te genereren. Opslagplaatsen, nieuwe wegen en als het kan een beetje regen. Beter zaaigoed en wat mest zorgt waarschijnlijk voor de rest. Geef de boeren meer krediet en vergeet de vrouwen niet. De vrouw werkt harder dan ze kan, maar de grond die blijft van haar een man. Rapper, kan er niet wat rapper, rapper, kan er niet wat rapper,
Rapdigidibab, komt er nog wat van? Daar komt er in Afrika geen eten in de pan, geen schottende zaken in de pijp, geen vlam. Ontwikkelingshulp, dat moet vooruit gaan, man. Rapdigidibab, luister eens hier. Het is daar in Afrika geen klein bier. Je hebt het gehoord en geen twijfel niet meer. Het is vandaag te doen, nu en hier. Ja, de grote meren moeten investeren. De grote meren moeten meer in de landbouw gaan investeren. Ze gaan actie voeren voor de kleine boeren. Ja, actie voeren voor de kleine boeren. Tot ze in Congo, Rwanda en Burundi beter zullen boeren. Kan het niet wat de rapper, de rap van de grote meer. En dat natuurlijk ook om een oproep te doen naar al die overheden om daar de mensen te helpen voor de landbouw. Roel, heb je daar iets van gemerkt in Rwanda als je daar was? Dat de landbouw een beetje achterloopt ook? Rwanda is een heel groen land, het is een heel vruchtbaar land. Als je dat vanuit het vliegtuig bekijkt, dat is allemaal groen, dus je hebt er heel veel wat mogelijkheden. Ik heb een beetje schrik voor China, die toch wel verschillende hectares begint op te eisen voor rijst en teet verbouwen eigenlijk. En dan is natuurlijk mijn vraag nu, ik zit er ook niet zo economisch in van, gaat dat geld terug naar Rwanda of blijft dat in China hangen? Ja. We zullen het allemaal een beetje moeten opvolgen. Wat is jullie wens, Bart? Wat is jouw wens voor Rwanda nog tegen 2015? Denk je dat het gehaald wordt? Nu heb je het over de millenniumdoelstellingen. Ja, de millenniumdoelstellingen, dat is work in progress. En dat zou ook heel raar zijn, mochten ze nu zeggen van het is allemaal opgelost. Dat zou heel onrealistisch zijn. Dus er moet nog heel veel gebeuren. Maar er is zoveel hoop in dat land. Overigens ook, naast de landbouw, wat ze ook hebben, omdat het zo'n groen land is geweldig natuurschoon. En dat is een industrie die ze misschien meer nog moeten uitbouwen. Mensen gaan er ook in de bergen gorillas fotograferen. En zo kun je zeggen, ja, ik wil eens op een foto met een gorilla en zo. Wij hebben dat niet gedaan, wij hadden er geen tijd voor. Maar die natuurparken en zo, daar zijn ook allerlei mogelijkheden, waardoor je kan zeggen, het is een land waar in principe ook allemaal goed nieuws kan van komen. Jij bent goed nieuws. en ook omdat een combinatie van Hutsi en Tutsi enzovoort, want ook dat conflict is gaan liggen. Ja. Dus dat is geen bedreiging meer op dit moment. Dus wat ik wil voor Rwanda is hoop die er eigenlijk al is en dat die hoop altijd maar meer in de goede richting gaat. Ja. Imane, wat is jouw hoop voor Rwanda, jouw laatste wens hier? Op sportief vlak zou ik daar wel een keer een wedstrijd willen lopen. Dat er daar ook zo'n grote meeting wordt georganiseerd of zo. Ja. En ik denk ook zo like Elodie Oudougo, die daar dan ook zo in haar land zo projecten heeft, dat ik dat later ook wel wil doen. Een beetje het gezicht worden dan. In de sport dan daar, ja. Roel? Ik wil een beetje verder bouwen op die hoop van Bart. Ik vind Rwandezen, dat zal Bart bevestigen, dat zijn prachtige mensen. Dat zijn rijke mensen die heel veel hoop hebben. En wat dat conflict betekent, ja, ik vind laat die mensen zijn. Ik denk dat dat conflict gekomen is ook vaak door het Westen. Die leefden mooi en gelukkig langs elkaar. Ja. En die haat is inderdaad weg. Het levende bewijs zit er langs mij. Ja. Die mensen die zagen elkaar graag. En ik denk, wanneer wij ons daar wat minder gaan boeien, dat het land ook wel echt vooruit zal gaan. Die vrede lijkt me heel belangrijk in Rwanda. Ja, oké. Dat is echt wat dat Roel zegt, hè? Namelijk die mensen zijn rijk in hun geest. Ja. Maar ze zijn natuurlijk heel arm. En iemand die rijk is in zijn geest, hè, die kan je helpen. Want van die materiële armoede, dat is eigenlijk te verhelpen. Mensen die arm zijn in hun geest, die kan je eigenlijk niet helpen. Nee, ik denk het sloten. En het is zoals Roel zegt, ze zijn rijk in hun geest, dus we kunnen ze helpen. Oké, ze staan er voor open en dat is natuurlijk ook al een goed teken. Wij nemen afscheid met de woorden van Jean-Yves. nagira ngo nshimire ababiligi bari gukomeza kudufasha ngaho mugire umunsi mwiza ngaho. Ja, en volgende week dan staat het Millennium Moment helemaal in het teken van de Palestijnse gebieden.